That's what's wrong with Holland. Dat is mis met Nederland. Everybody wants to find something to live for. Iedereen vindt iets om voor te leven. That's why your life has no passion. Daarom is er geen passie. Passion is finding something to die for. Passie is iets vinden waar je voor wilt sterven. This is where leadership begins. Daar is waar het issue begint. Every leader in history was dead before they died. Elke leider in de straat was dood voordat hij begonnen was. You don't understand that. Are you dead yet? If you're not dead yet, you cannot be a leader. Als je nog niet dood bent, kun je geen leider zijn. All true leaders have already made a contract with death. Alle ware leiders hebben al een contract met de dood gesloten. You have to find it. Je moet het alleen vinden. True leaders Ware leiders are dead. zijn dood. That's why you can't kill them. Daarom kun je ze ook niet doden. Martin Luther King Jr. Martin Luther King Jr. I studied his life. Ik heb zijn leven bestudeerd. I studied Nelson Mandela. Ik heb het leven van Nelson studied Mandela Mother bestudeerd. Teresa. En van moeder Teresa. I studied Moses. Ik heb Mozes bestudeerd. These were all dead people Dat zijn allemaal dode mensen. before they died. Voordat ze stierven. Can you imagine Kun je je voorstellen? God telling Moses, God zegt tegen go Mozes. back to Egypt. Ga terug naar Egypte. Think for a minute. Denk voor een minuut. This guy is a fugitive. Deze man is een vluchteling. He's a murderer. Hij is een moordenaar. And all of Egypt is looking for him. En heel Egypte is naar The hem op. police in Egypt are looking for him. De politie in Egypte God is op says, naar go hem. right back there. En hij moet terug daar naartoe. That's death. Hij is dood. Leadership. Leiderschap. Some people think that Martin Luther King Jr. became a leader on the steps of the Washington Monument. En sommige mensen denken dat Martin Luther King Jr. een leider werd op de treden van het Washington Monument. No. Nee. He became a leader in a small little church Hij werd een leider in een hele kleine kerk. in a small little town. In een kleine stad. His daughter, very good friends of mine. Zijn dochter zijn goede vrienden met mij. And his son, very good friend. En zijn zoon is ook een goede vriend van mij. We talk a lot. We spreken veel. They're great people. Grote mensen. And they tell me the stories about their father. En ze vertellen mij het verhaal van hun vader. He was dead. Hij was dood. And that's why he's alive. En daarom leeft hij. You can't kill a dead man. Want je kunt een dode niet doden. Vermoorden. That night, Die avond he was in his house, was hij in zijn huis. preparing to go to the church. En hij bereidde zich voor om naar de kerk te gaan. Just a country preacher like you. Net zoals jullie een voorganger zijn. And someone threw a rock into the window of his house. En iemand gooide een steen door het raam van zijn huis. And the glass was all over the floor. En het glas was over de hele And vloer. his children were babies. En de kinderen waren baby's. And his wife screamed. En zijn vrouw schreeuwde. And he picked up the rock. En ik pakte de rots. And tied to the rock was a note. En aan die steen zat een notitie vast. He opened the note. Hij opende het briefje. And it said, En het zei: if you come out tonight, you are dead. als je vanavond naar buiten komt, ben je dood. And a car drove off. En een auto reed weg. His wife asked him to see the note. En zijn vrouw vroeg hem: laat me die brief zien. And he said, no. Hij zei: nee. She said, let me see the note. Heb je het briefje He said, gezien? no. Nee, You don't want to see this je note. wil het niet zien.
She said, I must see the note. En ze zei, ik wil die brief zien. And so he gave it to her. En hij gaf het haar. She read it. En zij las het. She began to weep. En ze begon te huilen. And she begged him, En ze smeekte hem. don't leave the house. Ga het huis niet uit. You've got young children. Je hebt jonge You kinderen. have a young wife. Je hebt een jonge vrouw. You can't go out there. Je kunt niet You naar know buiten they gaan. will kill you. Je weet dat ze zullen doden. And with tears running down his cheeks, En de tranen gingen over zijn wangen. Martin said to his wife, En toen zei Martin tegen zijn vrouw, I don't want to go. ik wil niet gaan. It's a leader. Een leider. I have to go. Ik moet gaan. No. What about you? Hoe zit het met jou? Holland will not be transformed by people who want to live. Holland zal niet veranderen door mensen die een leven willen blijven. But I don't want to offend the homosexuals. Maar ik wil de I don't want to homoseksuelen geen offend aanstoot. those atheists. And Ik wil het atheïsme niet I don't want to aanstoten. offend those liberals. And I don't want to, oh, shut up. Ik wil die mensen niet aanstoten. Maar Who hou do je you mond. want to offend? Wat wil je? Yeah, I don't want to lose my job. Ik wil mijn baan niet kwijtraken. Let me quote Jesus. Laat me Jezus aanhalen. He was telling his disciples about leadership. Hij zal je deze principes van leiderschap And he stellen. said these words. Hij zegt deze woorden. He who saves his life Hij die zijn leven wil redden, shall lose it, he said. zal het verliezen. But he who loses his life Maar hij die for zijn my leven sake voor mijn naam shall save it. zal het redden. That means they will never forget you. Ze zullen je Even nooit, after they kill you, zelfs nadat ze je gedood hebben, they will name streets after you. zullen ze straten naar je noemen. Leadership. Leiderschap. You know why you need a tombstone when you die? Weet je waarom je een grafsteen nodig hebt als je sterft? Because you've done nothing. Omdat je niks gedaan hebt. If we don't mark your grave, we'll never know you were here. En als we jouw graf niet zullen kenmerken, zullen we nooit weten dat je hier geweest bent. That's a tragedy. En dat is een tragedie. That's why I live Dat is waarom ik leef. the way I live. De manier waarop ik leef. I don't compromise. Ik sluit geen compromissen. If I tell you my story, Als ik je mijn verhaal vertel, you would not want to be me. dan zul je mij niet willen zijn. I was criticized by my whole country. Ik werd door mijn hele land bekritiseerd. Every church was against me Elke kerk was tegen mij. in the Bahamas. In de Bahama's. They called me a demon publicly. En zij noemden mij publiekelijk een For demon. years, I was the topic of preachers' messages. Jarenlang was ik het onderwerp van de Preached against prediking. me every week. Elke week spraken ze tegen mij. They called my music demonic. Ze noemden mijn muziek demonisch. The song I sang, Het liedje wat ik zong. they called it devil music in Ze noemden 69. het in 69 duivelse muziek. I was disgraced publicly. En openlijk werd ik belachelijk gemaakt. And I never quit. En ik ben nooit opgehouden. I ignored them. Ik heb ze I ignored the church. en ik heb hun kerken heb ik genegeerd. And now we have the largest church in the country. En nu hebben wij de grootste kerk in het land. And they all come to my conferences for training. En ze komen naar mijn conferentie om getraind te worden. The price De pers, of having a conviction
Heeft een overtuiging. Verspreid overtuiging. Are you ready for leadership? Ben jij klaar voor leiderschap? And Martin Luther King left the house that night. Toen Martin Luther King die avond dat huis verliet, He told his wife, don't come with me. toen zei hij tegen zijn vrouw, kom niet naar mij toe. He said goodbye to his children. Hij zei zijn kinderen gedag. He said, I must go. Ik moet gaan. I am no longer my own. Ik ben niet langer van mijzelf. Are you a leader? He went to the church around the corner. Hij ging naar de kerk die om de hoek was. The place was packed with people. De plek zat helemaal vol. Een kleine kerk. People sitting in the windows. Mensen zaten in de ramen. And he walked through the back door. En hij ging naar de achterdeur. And they introduced him. En ze introduceerden hem. He stood before them. En hij stond voor ze. And this is what he said. En dit is wat hij zei. It's good to be here tonight. Het is goed om vanavond hier te zijn. I don't know how long I'm going to live. Ik weet niet nog hoe lang ik leef. They said if I came out tonight, En ze zeiden dat als ik vanavond naar buiten zou they would komen, kill me. dat ze mij zouden doden. I don't know about that. Ik weet daar niet van. I guess they could. Ik denk dat ze dat kunnen. And I believe they would too. En ik denk ook dat ze het zouden willen doen. Am I afraid? Ben ik bang? Yes, I am. Ja, dat ben ik. Do I want to live? Wil ik leven? Yes, I do. Ja, dat wil ik. Do I have a wife and children? Heb ik een vrouw en kinderen? Yes, I love them. Ja, ik hou van ze. And they promised that I will not see the sunrise. En ze beloofden mij dat ik de zon niet zou zien opgaan. And they promised me they'd kill my body tonight. En ze beloofden mij dat ze mijn lichaam zouden doden. And then he said these words. En toen zei hij deze woorden. Ah, but it doesn't matter anymore. Maar dat maakt niet meer uit. That's when you become a leader. Dat is wanneer je een leider wordt. When it doesn't matter Wanneer het niet meer uitmaakt. anymore. Are you ready for leadership? Ben je klaar voor leiderschap? Or do you just want a job? Of wil je alleen maar een baantje? Passion. Passie. No wonder why thousands followed him. Vind je het gek dat er duizenden hem volgden? Thousands he never knew. Met duizenden die hij nooit gekend heeft. Because people don't follow you. Want mensen volgen jou niet. They follow your passion. Ze volgen je passie. You know, you may never see me again. Misschien zul je me nooit meer zien. You know, this might be my last week on earth. Dit zal misschien mijn laatste week But worden. I hope Maar ik hoop out of this meeting vanuit deze is ontmoeting born a leader dat er een who leider will geboren is change Holland die Nederland verandert. and stop living for yourself. En stop met het leven voor jezelf. You cannot just sit and watch your nation die. Je kunt niet zitten en alleen maar toezien hoe je land sterft. Cultivate your hatred. Cultiveer je haat. Leadership. Let me leave you with a few thoughts about vision. Laat ik u nog achterlaten met een paar gedachten over visie. Because once you see a vision Want als je eenmaal een visie ziet and you believe it, en je gelooft het, you can never be normal again. kun je nooit meer normaal zijn. Abraham saw the vision of a Abraham land zag het land
Moses saw a vision of a land. Mozes zag een visie van het land. They were driven by something big. Ze werden gedreven door iets wat groot was. Do you see a new Holland? Zie je een nieuw Nederland? Do you see a new land? Zie je een nieuw land? Without immorality. Met geen immoraliteit. Corruption and destruction. Geen vernietiging. May God have mercy on us. Dat God ons genadig zou zijn. There are three types of vision. Er zijn 3 vormen van visie. There's personal vision, Dat is persoonlijke visie, corporate vision, gemeenschappelijke visie and national vision. en nationale visie. They are all related but different. Ze zijn allemaal met elkaar verbonden, maar wel verschillend. Every human must have a personal vision. Elk mens hoort een persoonlijke visie te hebben. All personal vision must work with a corporate vision. En alle persoonlijke visie moet samenwerken met een gemeenschappelijke visie. And all corporate vision should fulfill a national vision. En alle gemeenschappelijke visies zullen een nationale visie uitwerken. And so true leaders are driven by vision. Dus ware leiders worden gedreven door een visie. They see a future Ze zien een toekomst that's more important than the present. dat belangrijker is dan het heden. They refuse to accept the future, the present. Ze weigeren het heden te aanvaarden. That's leaders. Dat zijn leiders. We must change this, they say. We moeten dit veranderen, zeggen ze. Somebody got to do something about this. Iemand moet hier iets aan doen. That's the way leaders talk. Dat is de manier waarop leiders praten. Oh, this is too much for you. This is too much for you. That is too much for you. Dat is ook allemaal te veel. I will come back and teach your government these things. Ik moet terugkeren om aan jullie over de regering te spreken. This is too much for you. Dit is ook te veel. When your government is ready for help, I will come and teach this to your government. Als je regering bereid is hulp te aanvaarden, zal ik terugkeren om dit te onderwijzen. Can you see that? Kun je dat zien? Can you see it? Kun je het zien? I say, can you see it? Kun je het zien? I can see it. Kun je het zien? I will come and speak to your parliament. Ik zal je een nieuw parlement geven. Can you see it? Kun je het zien? See, you can't see it. You don't believe it's possible. Je gelooft niet dat het mogelijk is. That's why I don't trust you. Someday I will come and speak to your parliament. Op een dag zal ik komen tot je parlement spreken. It's easy. Het is makkelijk. Look at number 7. Read it out loud together. Read. Nummer 7, hardop lezen. Vision disciplines the government and the people it leads. De visie disciplineert de overheid en de mensen die het leidt. Someday I'll come back and teach that to your government. En op een dag keer ik terug om dat te onderwijzen aan je overheid. Read number 7 again. Go. Nummer 7. Vision is more important than the leader. Visie is belangrijker dan de leider. Read number 6. Nummer 6. People follow vision, not leaders. Mensen volgen visie en niet leiders. It's too much. Dat is te veel. Read number 1. Nummer 1. Politicians focus on programs, not vision. Politici focussen zich op programma's en niet op visie. This is what I teach governments. Dit is wat ik This is what they pay regeringen me to teach onderwijs. them. Because they don't understand leadership. Want ze hebben geen begrip van leiderschap. They really don't. Dat weten ze echt niet. They like power, Ze hebben not gebrek aan macht. purpose. Not purpose. Geen doel. It's too much. Dat is ook te veel. It's too much. Te veel. I come back later. Ik kom later terug. Maybe next year. Misschien volgend jaar. Talk to your government. Ik bespreek met je regering. Amen. Do you believe that? It's possible? Geloof je dat?
I do it all the time. Ik geloof dat altijd een keer. I just came from Israel speaking. She was with me. En ik kwam net uit Israël. We were in the Knesset We waren in de Knesset. speaking. We spraken. Thank you, man. Dank u. Stop thinking so small. Stop met het... Stop thinking about your little church. Stop met denken dat je een Think kleine about the kerk- country. It's dying. Want het land is stervende. He said, make disciples of what? The nation, not Jezus your zei- few members. Zei dat je discipelen moest maken van natieën en niet van een paar leden. I came here to disciple your nation. Ik ben hier gekomen om je land te discipelen. And I'm doing it right now. En ik doe het op dit moment. I am making you angry. Ik maak jullie boos. Amen. We are. Now, someone asked me years ago, Dr. Munroe, how do you know what a true vision is? Een aantal jaren geleden vroeg iemand mij, Dr. Munroe, hoe weet je nou wat een ware visie is? I want you to write it down. I'll give Ik you wil the dat je answer. dat opschrijft. How do you know your vision is from God? Hoe weet je of je visie van God is? It's an important question. Een belangrijke vraag. Okay, here's how you know. Hier hoe je het Number weet. one. Nummer 1. True vision Een ware visie is a human cause worthy of self-sacrifice. is een menselijke zaak die het waard is om jezelf op te offeren. Repeat. Ware visie is een menselijke zaak waardig om jezelf op te offeren. That's a true vision. Dat is een ware visie. You are willing to die for it. Daar ben je bereid voor te sterven. Number two. True vision is a view of the future more noble than self-preservation. Ware visie is een kijk op de toekomst die meer waardig is dan zelfredding. Zelfbescherming. We are so concerned about preserving our families We zijn zo bezorgd met het beschermen van onze families and preserving our property en het beschermen van onze eigendommen and preserving our life insurance en beschermen van onze levensverzekering and preserving our savings in the bank. en onze spaartegoeden op de bank. We have no interest in the nation. We hebben geen interesse in het land. True vision Ware visie is not selfish ambition. is geen zelfgerichte ambitie. Number four. Nummer 4. True vision is not self-promotion. It promotes others. De ware visie is niet om jezelf te promoveren, maar het bevordert anderen. If your vision only benefits you, Als jouw visie alleen maar jouw voordeel geeft, it is not from God. dan is die niet van God. True vision never benefits the visionary. De ware visie geeft degene die de visie draagt nooit voordeel. It benefits the people. Want het geeft voordeel aan de mensen. Leadership. Leiderschap. Write this down. Schrijf dit op. True vision never destroys, it builds. Ware visie vernietigt nooit, maar bouwt op. Any vision that destroys human life is ungodly. Elke visie die menselijk leven vernietigt, is niet van God. And this is why terrorism is not a godly vision. En daarom is terrorisme geen goddelijke visie. I did not come to destroy men's lives, but to save them, Jesus Ik ben says. niet gekomen om levens te vernietigen, maar om ze te redden, zei Jezus. James and John had a vision. Johannes en Jacobus hadden een visie. Burn them up. Verbrand Kill ze. them, Jesus. Dood ze, Jezus. It's terrorism. Terrorisme. And Jesus said, En Jezus zei, where did you get this spirit from? waar heb jij deze geest vandaan? I didn't come to destroy man. Ik ben niet gekomen om mensenleven te vernietigen. It's a godly vision.
Het is een goddelijke visie. Write this down, please. Schrijf dit op. All true visions must be tested for authenticity. Alle ware visie zal en moet getest worden voor authenticiteit. Is het oorspronkelijk? Is het de bron? So if you are a leader, Dus als jij een leider bent, get ready for tests. maak je dan klaar om getest te worden. Let me say something about vision and tests. Laat me je iets zeggen over visie en testen. Okay, listen. This is very important. Dit is heel belangrijk. There's a problem with working with God. Het is een probleem met het werken met God. When you work with God, Als je met God He werkt, gives you your vision. geeft hij jou je visie. Now the problem is, if you keep your vision to yourself, Het probleem is dat als je je visie bij jezelf you'll houdt, have no problems. dan heb je geen problemen. Amen. But here's a problem. Hier is het probleem. You can never fulfill a vision until you proclaim it. Je kunt nooit een visie realiseren tenzij je het proclameert. But if you proclaim it, Maar als je het proclameert, it has to be tested. dan moet het getest worden. So you can't get away. Dus je kunt niet ontsnappen. It's a law Het is een wet of God. van God. Whatever you say Wat je ook zegt, must be tested. moet getest worden. So if you want no test, Als er geen test keep is, your mouth shut. houd je mond dicht. The problem Het is, probleem is, it cannot come to pass until you say it. en het kan niet tot stand komen tenzij je het uitspreekt. It's a paradox. Dat is de paradox. Hallelujah. Do you remember the Apostle Peter? Herinner je de apostel Petrus? Peter said, Petrus zei, Jesus, Jezus, you will not die. je zult niet sterven. I will defend you. Ik zal je verdedigen. I will lay my life down for you. Ik zal mijn leven voor No jou man shall take your life. Niemand zal jouw I leven... swear, Ik zweer het. no one shall kill you. Niemand zal je I doden. promise you, Ik beloof I je. will defend you. Ik zal je You will verdedigen. not die. Je zult niet sterven. And Jesus said, En Jezus zei, Simon, Simon, you should have never opened your mouth. je had nooit je mond open moeten doen. And then Jesus said, En toen zei Jezus, Satan has required you for testing. Satan heeft verlangd om jullie te mogen ziften. That's what Jesus told him. Dat is wat Jezus zei. Because you spoke, Omdat je gesproken hebt, Satan is demanding beëist Satan that you be tested. dat je getest wordt. And I cannot stop him. En ik kan hem niet stoppen. You wondering why you got so many problems? Weet je waarom je zoveel problemen hebt? You talk too much. Je praat te veel. Every time you speak, Elke keer als je spreekt, it must be tested. wordt het getest. It's a law. Het is een wet. And you can't fulfill it until you talk. En je kunt het niet vervullen totdat je spreekt. Hallelujah. So Jesus said, Peter, Dus Jezus zei Petrus, Satan is going to test you. Satan komt om jou te testen. He's going to sift you. Hij gaat je ziften. He's going to put holes in everything he could find Hij poort gaatjes in alles wat je to kan see if you're going to break. te kijken of je breekt. And if you survive, En als jij overleeft, then you can inspire your brothers. dan kun je je broers inspireren.
You know what Jesus prayed for? Weet je waar Jezus voor bad? He didn't pray for the test to go away. He didn't. Did not pray for the test to go away. Hij bidt niet dat de test weg zal gaan. Why? Waarom? That's part of the program. Dat is deel van het programma. He said, but I pray for you, Peter. Maar ik heb voor je gebeden, I Petrus. pray that your faith. Ik heb gebeden dat je geloof, Faith means belief. vertrouwen, Your faith, je geloof, your belief je vertrouwen will still be intact. nog steeds intact zal zijn. Never trust a leader who has no scars. Vertrouw nooit een leider die geen littekens heeft. What you're going through right now Waar jij nu doorheen gaat, is preparing you for success. bereidt jou voor succes. So go through it. Dus ga door. You're going to be okay. Het gaat You're going goed. to come out all right. Het gaat oké. Het zal goed komen. Whatever you're going through, Waar je ook doorheen gaat, go through it. ga er doorheen. Then you can strengthen your brothers. Dan kun je je broers versterken. Then they can trust you. Dan kunnen ze je vertrouwen. Test. Test. You know, the same government and country that cursed me Hetzelfde land dat mij veroordeelde en vervloekte, gave me the highest honor of the government. gaf me de hoogste onderscheiding van de regering. Strange people. Vreemde mensen. Your opposition De oppositie are your future friends. zijn de toekomstige vrienden. So treat them well while they are opposing. Behandel ze goed. Jesus said, Jezus zei, agree with your adversary while you are in the way. terwijl je onderweg bent, kom dan tot overeenstemming met degene die je aanklaagt. Make it easy for them to come back Maak het gemakkelijk voor hen om terug te keren. and tell you they are sorry. En jou te vertellen dat ze spijt hebben. Leadership. Leiderschap. You see this photograph? Zie je deze foto? I'll never forget the first time I met Nelson Mandela. Ik vergeet nooit de eerste keer dat ik Nelson Mandela ontmoette. He had just come out of prison. Hij was net uit de gevangenis. And the first place he went En de eerste plaats waar hij out of naartoe prison uit de gevangenis was to the Bahamas. was naar de Bahama's. You didn't know that, did you? Dat wist je niet, hè? Because my prime minister Want mijn premier was the first one was de eerste who stood in the United Nations die in de Verenigde Naties stond. and demanded his deliverance. En eiste dat hij bevrijd zou worden. Why? Waarom? They went to school together Ze gingen samen naar school in London. in Londen. And his friend was in prison En zijn vriend was in de gevangenis for 27 years. 27 jaar lang. He had just become prime minister. Hij was net premier geworden. And his first speech to the United En Nations, zijn eerste speech in de Verenigde free my Naties. friend. Bevrijd mijn vriend. And that started the process En dat startte het proces for the freedom of Nelson Mandela. voor de vrijheid van Nelson Mandela. And his first decision En zijn eerste was to besluit come to the Bahamas was naar de Bahama's te and komen. tell my prime minister, thank you. En mijn premier te zeggen, dankjewel. My prime minister Mijn premier invited 16 people to the meeting, nodigde 16 mensen uit om bij die bijeenkomst te zijn. and I was one of them. En ik was een van hen.
was an amazing experience. En het was een verbazingwekkende ervaring. We were all waiting in the lobby. We waren allemaal aan het wachten in de lobby. Private resort. En dat op een privé-resort. And I couldn't believe. En ik kon het niet I was geloven. about to meet history. Ik stond op het punt geschiedenis te ontmoeten. And in walks a confident man. En naar binnen wandelt een man met Fresh zelfvertrouwen. out of prison. Net uit de gevangenis. 27 years. 27 jaar. I looked at him En ik keek aan hem and I began to weep. en ik begon te huilen. Because I saw a leader. Want ik zag een leider. He came along the line, shaking hands. Hij kwam de hele rij mensen langs en gaf iedereen een hand. And he kept saying, thank you, Hij zei, dank je, thank you, dank je, thank you. dank je. And he came to me En hij kwam bij mij. and he says, Hij zegt, young man, jongeman, your future is bright. je toekomst ziet er goed uit. When I shook his hands, Toen ik zijn hand schudde, they felt like rock. voelde ze als een rots. Hard. Hard. And I was embarrassed. En ik werd beschaamd. And he smiled at me En hij lachte naar mij. because he saw my face. Want hij zag mijn gezicht. I didn't know what to do. Ik wist niet wat ik moest doen. I never felt hands that felt like rock. Ik voelde als een rots. We sat down We gingen zitten at a beautiful table aan een mooie tafel. and they were serving us En ze dinner. bedienden ons. And I sat 2 seats from Nelson En Mandela. ik zat 2 stoelen naast Nelson Mandela. Wow, what a moment. Wat een moment. And I learned a lesson, years ago. En ik heb een jaar geleden een les geleerd. When you are in the presence of great people, Wanneer je in de aanwezigheid bent van grote mensen, you never talk. praat dan niet. You Luister. listen. And secondly, En ten tweede, you ask questions. je stelt vragen. People come to me sometime. Soms komen mensen naar mij They toe just start talking. en ze beginnen met te praten. And they talk about who they are, En ze vertellen what eens they've done, wat ze gedaan all hebben. the great things they've done. Wat geweldige dingen die ze gedaan hebben. Oh, okay. And when it's over, En wanneer het voorbij is, remember this. onthoud dit. When you speak, Wanneer jij spreekt, you only learn what you know. leer je alleen maar wat jij weet. But when you ask questions Maar and wanneer listen, je een vragen stelt en luistert, you learn what the other man knows. dan leer je wat de andere man weet. Questions make the other man your teacher. Als je vragen stelt, maak je van de ander een leraar. So in the presence of greatness, Dus in de aanwezigheid van grootheid you never talk about yourself. praat je nooit over jezelf. We were eating. Je bent aan het eten. And everybody was so nervous. Iedereen was zo nerveus. Even the political leaders that were with me. Zelfs de politieke leiders die met me waren. This is the first time Dit is de eerste keer he's in public. dat hij publiekelijk is. And he's in my island. En hij is op mijn eiland. And I am in the room. En ik ben in die kamer. We were the first ones Wij waren de eerste to interact with him. om met hem in interactie te hebben. I kept very quiet. Ik werd heel stil. And I kept listening. En ik bleef luisteren. They would ask him questions. He would talk. En I was learning so much ik leerde zoveel about leadership. over leiderschap. And then he leaned over. En dan boog hij zich voorover. He said, Hij zei, young man, jongeman,
I said, yes, Mr. President. Yes, ja meneer de president. He said, are you all right? Gaat het goed met je? I said, yes, Mr. President. Ja meneer de president. He said, you don't look all right. Je ziet er niet zo goed uit. Very polite. Heel beleefd. I said, I'm fine, sir. Het gaat goed met mij, Mr. meneer. President, I'm fine. Het gaat fijn. He says, no. Hij zegt nee. He said, come, Hij zegt kom, sit by me. ga naast me zitten. And I sat by him. En ik ging naast He hem. said, I guess you wonder why my hand is so hard. En ik denk dat je me afvraagt waarom die hand zo hard is. I said, no, sir, no, Nee, sir. nee meneer. I was so embarrassed. Ik was zo beschaamd. It was the future meeting history. Het was de toekomst die een ontmoeting had met de It was a geschiedenis. moment that changed my life forever. Het was een moment dat mijn leven veranderde. He said, Hij zei, do you know why my hand is hard? He said, wil je ook zo'n harde hand hebben? do you know why my hand is hard? Of weet je waarom mijn hand zo hard is? And I didn't answer. En ik antwoordde het niet. I was afraid. Ik was bang. I was embarrassed. Ik was He said, my hand is hard. And he laughed. He says, my hand is hard because, you know, if you spend 25 years holding a hatchet, Als je 25 jaar bezig bent met een bijl, cracking rocks, als je rotsen verbrijzelt, your hand would be hard too. dan wordt je hand ook hard. He said, my hand is a callus. Mijn hand It's a is callus. eelt. I cannot feel. En ik kan niet voelen. They made me crack rocks Ze maakten dat ik rotsen moest for hakken. 25 years. 25 jaar lang. And he said, this is the price of becoming president. Dit is de prijs om president te worden. When he finished speaking, Toen hij klaar was met spreken, I heard the Holy Spirit hoorde ik de Heilige Geest. right there. Op dat moment He spoke to me. sprak hij tot mij. He said, Hij zei, how hard is your hand? hoe hard is jouw hand? And I come to ask you the same questions En ik before kom I jou leave dezelfde you. vraag stellen. How hard Hoe is hard your hand? is jouw hand? What have you done Wat heb jij gedaan to earn your title? om je titel te verdienen? What have you suffered Waar heb je geleden for people to follow you? om mensen jou te laten volgen? How hard is Hoe your hard is jouw hand? And then he made that statement to me. En toen maakte hij deze verklaring. He said, son, Zon, it's the price of being president. dat is de prijs van presidentschap. True vision Ware visie is always for the benefit of others. is altijd ten gunste van de ontwikkeling van anderen. Leadership. Leiderschap.